En hier kom ik weg. Dat doorzettingsvermogen geen keuze is, maar verhalen ontstaan, worden doorgegeven en zachtjes meegroeien met de tijd. Met elkaar verbonden, met deze plek, met wat was, met wat is en met alles wat onderweg is. Dit is Emmen. En Emmen leeft. Wordt het weer stil. Oh, dit is een video.